Ik sali brand ik sam tam ik nam am sali brand ik sam an brand ik sali brand ik Rayfan in ik sani brand Ray ik sen sani ik sani kran ik no brand ik sani fran ik sani tante ik no say doran yo say fat 10 cent say sen no green cent ik sen no pin cent ik haal weer met de plastic gun. Zij is bang voor mij met de plastic gun. Ik kan ze half weg en zij is ik moet je slecht. En zij half weg. Ik zei nog, zij hou je kwaai zijn met de berg. Tsaki, hou je mond, moet niet kaki. Tsaki, zij kan ook kaki. Tsaki, zij kan niet kaki wanneer ik dan kan een bakkie. Ik kan rakkie, ik kan tsaki, ik kan makkie. Ik kan aan die brand, ik kan zien wat tsaki. Tsaki, moet niet kaki. Nik sani brand saki seno munikaki. Saki ani brand nik seno fatipan. Yo. Ik sani brand nik seno. Kijk hier.